dat het belangrijk is dat we trots worden op onze hele goede mensen. Het is een hele oude prijs. Iedereen weet ervan. Het heeft daardoor een hele grote uitstraling. Het is ook echt een eer om het te winnen. Ladies and gentlemen, welcome to the Prix de Rome 2007 award ceremony. I welcome Claire Harvey, Maartje Kostanje, Seungwon Kim and Viviana Sassen. Dames en heren, toen ik de uitnodiging kreeg om de Prix de Rome 2007 uit te reiken, was ik verheugd en ook wel vereerd. Dit zijn echt de krenten in de pap waar ik nu voor doet. Claire Harvey applies a mixture of techniques to create projections, tiny drawings and paintings. The jury, when nominating, thinks that Harvey might benefit from this pressure cooker period. Her light touch is pleasing without, like many drawings and paintings this year, getting submerged in a sea of figurative neo-romanticism. Claire Harvey will receive a basic prize at Prix de Rome 2007 of €10,000. And I'll be happy to hand over the plaque that comes with that. For Kim's multi-layered video installation, the jury opt for a sidestep. At the final presentation of work in the Apple in Amsterdam, the jury again agrees on Kim as a highly professional, exceptionally talented artist who dares to allow other people, the varying groups of people with whom he collaborates, access to his work without losing his own handwriting. Kim is not bound to a specific medium and juggles effortlessly with film, performance and drawing, including audio as well. His work is indicated as seductive, assertive and reflexive, intelligent and exciting. Following the jury, I will now hand over the second prize of the Prix de Rome 2000 of €20,000 to Seungwon Kim. Kostanje too produces large animal-like forms, but the jury is impressed with the way she uses her atypical material and nominated her in the initial round. Ik laat het zo kaal. Dat vind ik juist extra mooi. Dan blijft het veel natuurlijker. Komen er later contrasterende vormen bij. En die haal ik dan vooral uit grote encyclopedie van het dierenrijk. Het is niet dat ik ze dan letterlijk ga kopiëren, maar ik zoek gewoon een fragment wat mij fascineert. En dan daarnaast zoek ik naar een contrasterende vorm daarbij. Vormen, want ik wil eigenlijk een soort hele ruimte creëren dat je niet om een beeld heen loopt, maar dat je je in het beeld bevindt. Admiring Kostanje's authenticity and directness, the jury, searching for the content in the work, judges a very well-deserved basic prize for Maarten Kostanje, €10,000. Viviana Sasser works, compared to Kim, in a more classic direction, in a well-defined medium. According to the jury, Sasser's work is of high quality and displays hope for the development of photography precisely at the moment when the medium has reached a deadlock. She succeeds in improving herself in creating innovatory photojournalism. She plays with mise-en-scène and enters into a genuine collaboration with the people she photographs without reverting to manipulation or voyeurism. According to the jury, her work is not pseudo-anthropological, pseudo-sociological, or pseudo-site-specific art,
but authentic art. Some jury members designated a number of photographs masterpieces. I will now hand over to Viviane Sasse the first prize. Prix de Rome 2007. Mijn werk gaat ook over hoe wij een vreemde tegemoet treden of hoe wij die ander zien. Ik had het niet verwacht en ik ben helemaal... Ja, ik moet nog even wennen aan het idee. Ik denk dat ik het geld van de prijs, dat ik dat voornamelijk zal besteden om een boek te maken uiteindelijk.